In een jonge wijk staat deze moderne halfvrijstaande woning met een mooie afwerking en veel ruimte. De ruime hal biedt u toegang tot een riante L-vormige woonkamer met een schitterende leistenen vloer, veel lichtinval en een schuifpui naar het terras. Aansluitend komt u in de halfopen keuken, die voorzien is van diverse luxe apparatuur en u toegang biedt tot de garage. Vanaf de overloop heeft u toegang tot de 3 ruime slaapkamers. Verder treft u op deze verdieping de keurige badkamer met een heerlijk lichtbad aan. De tweede verdieping bestaat uit een riante zolderverdieping met veel bergruimte die de mogelijkheid biedt tot een extra kamer. In de prachtig aangelegde tuin met een moderne vevenpartij kunt u optimaal genieten van deze ideale gezinswoning.